we zitten allemaal even recht. Misschien heeft u wel even tijd, voordat u weer naar Spanje reist. Sinterklaasje, kom maar binnen met je pret, want we zitten allemaal even recht. Tuffe, tuffe, toet, tuffe, tuffe, toet, de stambos, de stambos. Hoi Sinterklaas, hoi Zwarte Piet, ik wil je blad, het is feest, hoera! Als er een mooie tekening van mij maken. Dat vind ik leuk. Dank u wel. Ziet daar. Die neem ik mooi. Die komt op het bed. Oh, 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 daar zag ik leuke Pieten staan. Zo, zo, zo. Sinterklaas die ging naar bed. De Pieten hadden reuze pret. Ze deden allemaal zo. Ze deden allemaal zo. Ze deden allemaal zo. Nou, prachtig mooi. Oh, staat er dat is toch een bandiet. Oeh. Die had meester Arnold betocht. Had meester Arnold die betocht? Zo, joh. Maar die is een jongen. Ja, maar dit zal ik dus ik kan even meester Arnold vertellen als ik bij hem op zwallen kom. Dan stel mij het verteld haast. Wat er maar die Jossen gebeurt. Oh, stoute Zwarte Piet, wat is nou een bandiet? Krijgt toch nog dat gespied? Dat stoute Zwarte Piet. Zwarte Piet rent terug de woorden. Waar zal hij nou dat snijdt daar? Joch, hij gaat al naar de zwallen, want hij wil een krapke ha. O stoute Zwarte Piet, wat is nou een bandiet? Hij is toch nog dat gespied? O stoute Zwarte Piet. Stiekem giet hij naar de zwallen, want hij wint een mooie mok. Alle jossen op een bulte, juf, haar jas de boven op. O stoute Zwarte Piet, wat is nou een bandiet? Hij is toch nog wat gespied? Een stoute Zwarte Piet. Zijn krachten zien man, hoe moest hij wel winnen, maar je fiets zonder hand. Hij kwam in de sporen met zijn besmet. Ik geloof dat de riem in achterbodem diepe mutsjes zit. De smid moest vol uitje en plakte Simon. Doe koe uit weg fietsen door het hele fietsenland. De stoomboot uit Spanje weer aan. Hij brengt ons Sint-Nicolaas, ik zie hem al staan. Hoe huppelt zijn paardje, het dek op en neer. Hoe waaien de wimpels al heen en alweer. Zijn knecht staat te lachen. Zeg van Sinterklaas. Leuk. Nou, zet hem op. De zek van Sinterklaas, Sinterklaas, Sinterklaas. De zek van Sinterklaas, zo jongens, jongens, het is zo haast. De zek van Sinterklaas, Sinterklaas, Sinterklaas. De zek van Sinterklaas, zo jongens, jongens, het is zo haast. Met de hele ding was voltekst. Ik zat gisteren wat te drinken met mijn Vrienden in de kroeg. Wat zou jij nog vragen willen? Dat was wat jij Ja, mij vroeg. Ik kon toen niet verzinnen. Ik heb Nee, dadelijk is het. een fabriek en een doel om heen te gaan. De allerliefste mensen. Oh, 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 wat moet ik toch met al die cadeaus, zei Sinterklaas. Hulp het zij aan de kinderen geven natuurlijk. Ja, maar eigenlijk zijn de cadeaus voor mij, want ik ben jarig. Hulp het zij, bent u nou veranderd? Wat zeg je nu weer? Ik veranderd? Nee, natuurlijk niet, zei Sinterklaas.
Nou, ga nu maar weer aan het werk, zei Sinterklaas. Ja, oké. Hij stond in de deuropening en zei, ik kan wel gaan werken. Zie de maan schijnt door de bomen. De kinderen zijn in bed en dromen. Hoor ik daar nog iemand praten? Het is Sint met Pietermanknecht. Ze luisteren wat de Sint hun zegt. Het paardracht werd gemaakt, Sinterklaasje over het dak. Vol met cadeautjes van plezier. Met poppen of een knuffeldier. Het staat in zijn grote boek. Alle kindertjes waren goed. Met wortel en brood voor het paard. Is het klaar voor steeds? Bakt pepernoten, heel lekker, heel groot. Maar op een dag had hij pech. Waren alle pepernoten weg. Bakker Piet bakte er meer. Maar ook die verdwenen elke keer. Dacht ik het niet, zei bakker Piet. Pepernoten stellen is stout. Ik bak die boef. Rosanne, ik weet dat er heel veel mannen zijn. Elke keer weer een ander en mij doet het pijn. Want jouw liefde waarmee jij mij soms verblijdt, is liever, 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 liever voor altijd. Jij kan je dus niet vinden, jouw geest is veel te vrij. Jij bent morgen weer onder. Zie